Met zo'n 30 kinderen in 4 teams vond zaterdag het eerste voetbaltoernooi in Landweer plaats. En Niek kwam eigenlijk met het idee, samen met Bert. Die hadden allebei afzonderlijk van elkaar het idee van leuk, misschien moet ik een voetbaltoernooitje organiseren. We waren in eerste instantie in afwachting hoeveel teams zouden we elkaar krijgen. We hebben dus 4 teams bij elkaar gekregen. We spelen eigenlijk dus een poolfase, waardoor uiteindelijk heb je dan een winnaar aan het einde van de ronde van de poolfase. Maar om het nog iets leuker te maken hebben we bedacht om toch nog een extra wedstrijd te organiseren voor een 3e en een 4e plaats. En nog een wedstrijd om de 1e en 2e plaats. En daarbij hebben we dan inderdaad een leuk prijsje voor de eerste tot en met de 3e plaats. En de eerste plaats die krijgt nog een extra attentie, zeg maar. In de vorm van een snoepzak. Dus ja, ik denk dat we het wat dat betreft ook wel leuk voor elkaar hebben. Ik denk dat de kinderen dat echt wel kunnen waarderen. En een leuke herinnering aan een leuke dag, denk ik. Mogelijk dat we dit volgend jaar voortzetten.